troetelbeer nog even, dan krijg ik ook een troetelbeerenleven. Als kleine troetelbeer moet je toch streven, te worden wat de grote beren zijn. Ik wil gewoon groot een troetelbeer als jij zijn. Ik word zonnebeer, dan schijnt de zon weer. Ik kies knuffelbeertjeskant. Ik word wensbeer, die troost het mens weer. Wij worden troetelbeer in troetelland. Ik word heel bedreven, als grote troetelbeer gaat zij veel geven. En ik geef straks nog meer ons hele leven, we blijven altijd bij elkaar, echt waar. Ik word dus geen kok of brandweerman, ik speel dus nooit trombone, geen sprake van. Wij worden troetelbeer nog maar jij. Als burgemeester van Abbenburg doet het mij genoegen onze jaarlijkse actie burgemeester voor 1 dag te openen. Zoals u weet zullen de kinderen een verkiezing houden wie van hen die burgemeester zal zijn. De gekozene benoemt dan zelf een gemeenteraad. Voor 1 dag wordt onze stad bestuurd door kinderen. Dit hadden we nou echt nodig, hè, IJsmuts? Oh ja? Ik bedoel, natuurlijk. Hoezo? Omdat ik burgemeester van Abbenburg ga worden. Maar u bent toch geen kind? Tuurlijk niet, minkukel. Maar jij en ik zullen er wel uitzien als kinderen. En als jullie mij kiezen, dan mogen jullie elke avond laat opblijven. Allemaal stemmen. Nou moeten we onze slag slaan. Denk eraan op mij stemmen, hoor. De naam is Koudhart. Ik ben je beste keus. Als ik gekozen word, krijgen jullie elke dag vrij... en kun je allemaal precies doen wat je wilt. Een stem voor ons is een stem voor plezier. Zeg, wie is die rare figuur? Ik heb hem nog nooit gezien. In elk geval stem ik toch op Paula. Dit gaat helaas niet volgens plan, IJsmuts. Ik denk dat we de zaak in eigen hand moeten nemen. Wij zullen jullie de stembriefjes wel helpen tellen. Wacht even, wij moeten die briefjes tellen. Dat doen wij. Natuurlijk, maar ik draag dit wel even voor jullie. Geef me de briefjes, IJsmuts. Alweer een stem voor die koudhartfiguur. Hij gaat winnen, maar dat kan toch niet? Natuurlijk wel, liefje. Het beste kind wint altijd. De winnaar van deze burgemeestersverkiezing met een grote voorsprong is Koudhart. Dank u, dank u. Als jullie burgemeester verklaar ik deze dag vrij van alle regels. Jullie mogen allemaal zo ondeugend zijn als je wilt. Ik vind het maar niks. Wat een engert, zeg! Zo hoort de verkiezing niet te gaan. Nou is die Koudhart aan de macht. We moeten dadelijk naar beneden gaan. Ja, zo'n uniform vind ik wel mooi. Zoek eerst maar eens de ondeugendste kinderen van de stad. En maak ze nog stouter. Ja, buut. Niks ervan. Ik tikte je af voordat je er was. Helemaal niet. Hé, wat is er hier aan de hand? Zij speelt vals. Ik zal jullie allebei maar meenemen naar de burgemeester. Kom mee! Hey, kom terug! Dat is mijn fiets! Stop, in naam van de wet! Hij heeft mijn fiets gepikt! Het is mijn fiets! Ja, ja, dat zal de burgemeester wel uitmaken. Zie je wel? Precies zoals ik je vertelde. We kunnen ze beter volgen om te zien wat er gebeurt. Zo, Betty. Dus volgens jou speelde Sandra daarnet vals? Is dat waar, Sandra? Wel, ik ken mijn burgemeestersplichten. Prima werk, Sandra. Bedriegers komen nooit bedrogen uit zolang ik burgemeester ben. Vooruit, naar huis, voor we jou aftikken, Betty. Schiet op. De volgende zaak graag, agent Eensmuts. Professor Koudhart is alles aan het omkeren. Arme Betty. Arm Abbenburg. Nou, het zit zo. Ken zegt dat Jim zijn fiets heeft gepikt. Kun jij dat bewijzen, Ken? Ja hoor, ik heb hem net gekocht en hier is de rekening. Een gloednieuwe fiets. Goed gedaan hoor, Jim. Je bent een ondernemende jongen. Die fiets is voor jou. Eerlijk gevonden. Dacht je dat, professor Koudhart? Dan heb je het mooi mis. Aha, de troetelbeertjes. Wat leuk om jullie te zien. Ik zat al op jullie te wachten. Vooruit, IJsmuts. Jullie zijn net op tijd om te zien hoe ik Abbenburg overneem. Of zoals het voortaan zal heten, Koudhartsburg. Weet je, IJsmuts, als je kinderen goed tegen elkaar opzet, dan kun je werkelijk alles onder controle houden. Dit is vreselijk. Wat moeten we doen? We moeten onze stad terugkrijgen, dat is duidelijk. We moeten hem beletten om de zaak over te nemen. Wat zou er met die jongen aan de hand zijn? Wat krijgen we nou? Dit is vast Troeteland niet. Hé, meneer agent. Hebt u misschien... Slaapbeertje, het is IJsmuts. Pas op. Jullie? Ja, slaapbeertje, je staat onder arrest. Slaapbeertje komt er al aan. Kan ik nou weer gaan slapen? Nee, nu niet. We moeten een stad redden. En IJsmuts, hoe is het met de kleine gevangenen van ons? Wat? De gevangenen zijn ontsnapt. Houdt dit soms in dat ik mijn penning moet inleveren? Gauw. We konden alles doen wat we wilden volgens Koudhart. Wacht eens even. Je wilt toch niet echt alleen maar ondeugend zijn? Waarom zou iedereen nou zo akelig egoïstisch doen? Troetelberen, straal! Kijk, het werkt! Het spijt me dat ik je fiets afpakte. Het is al goed. Uitstekend. Heel geschikt voor de keizer van Koudhartsburg. Ah, mijn onderdanen staan al te wachten. Gegroet! Gegroet, mijn trouwe onderdanen. Neem me niet kwalijk. Ik heb geloof ik het verkeerde kostuum aan. Deze keer worden de stembriefjes eerlijk geteld. En de winnaar is Paula Schäfer. Yeah! Ik ben blij dat alles daar beneden weer in orde is. Zeg dat wel. Mam, er zijn een paar van mijn sterren weg vanavond. Doe niet zo gek, David. De sterren staan gewoon waar ze horen. Ik weet niet, mam. De grote beer ziet er zo gek uit. Hé, mam. Kijk, de onderste ster is uit een grote beer. Hier ben ik, wensbeertje. Vooruit, doe een wens. Oké, dat doe ik. Eens even zien. Ik wens... Heb je dat ook gezien, slaapbeertje? Mijn ster verdween zomaar. Ah, weet je wel zeker dat hij verdween? Misschien ging hij wel ergens anders spelen. Hoe kan dat nou? Mijn ster gaat heus niet weg midden in een wens. Laat ons eruit, Stratovarius. Onderbreek meester Stratovarius nooit als die aan het oefenen is. Schijn maar braaf verder, kleintjes. Hemelse goedheid, al onze sterrenvriendjes verdwijnen. Dat is vreselijk. Wat gebeurt er? Misschien zijn ze wel in gevaar. Als al onze sterren weg zijn uit de hemel, verdwijnt al het licht. Dat is waar, want zij maken 's nachts het licht op de aarde. Er is iemand bezig iets uit te spoken. En wij gaan eens uitvinden wat. Morgen allemaal. Hoi Joost, verstoppertje. Oké. Ik ben hem niet. Ik ook niet. Ik ook niet. David is hem. 1, 2, 3, 4... Er is iets raars aan de hand. Gisteravond verdwenen de sterren en nou verdwijnt de zon. Bevalt me niks. Vooruit, kom op nou. Waar blijft hij nou zo lang? Doe nou, schiet nou op. Oké. Ik kom al. Vooruit dan maar. Oh, dit wordt griezelig. Hier is niks aan. Ik ga naar huis. Ik word kletsnat, hé. Wat een stortbuis, zeg. Dit moet iets te maken hebben met die verdwenen sterren. muziek. Eens even kijken. Oh, hey, wie draaide daar mijn sterren uit? Aan het werk, allemaal, ja, schijnen jullie. Dat doen we. We doen echt ons best. Laat ons vrij, lelijke griezel. Nu weten we wie er aan de haal is gegaan met onze vrienden. We moeten zo gauw mogelijk terug om het aan de anderen te vertellen. Ja, maar dan wel als ik weer fatsoenlijk rechtop sta. Troetelberen, onze sterrenvrienden zitten echt in de puree. Wij weten wie er in die wolk zit. Nou, zeg dan wie het is. Het is Stratovarius. Oh, lieve help, als die maffe violist maar niet al onze sterren weghaalt. Weg maar! De troetelbeertjes komen eraan! Oh, welke ster zal ik nou eens nemen? Hè? Oh, de troetelbeertjes komen de zaak weer eens in de ware schoppen, zeker. Maar met wat donder en bliksem krijg ik ze wel weg. Hup! Hallo! Ik heb je, vriendbeertje. Bedankt, net op tijd. Zet hem op! Home run! Goed gedaan, brombeertje! Oh, hey! Mijn geduld is nu uitgeput. Troetelbeertjes, paraat! Allemaal onze schouders eronder. Wat hebben ze met mijn mooie wolk gedaan? Schaam je je niet, Stratovarius? Wat moet je toch buiten je donkere hoekje van het heelal? Dat is juist het probleem. Het is daar te donker om mijn muziek te spelen. Haal mijn licht toch niet weg? Laat ons gaan! Laat ons van iedereen schelen. Houden jullie niet van muziek? Daar gaat het niet om. Je haalde al onze sterren weg. Hoe zou jij het vinden als iemand jou je viool afpakte? Oh, verschrikkelijk. Maar hoe kan ik nou oefenen zonder mijn vriendjes, de sterren? Nee, ik heb hun licht nodig. Maar dit geldt per slotverrekening voor iedereen. Als je alleen maar licht nodig had, waarom ben je dan niet naar mij toegekomen? Oh, bedoel je dat ik dit mag houden? Natuurlijk. Wij hebben nog veel meer van dit spul in voorraad. Maar je mag het alleen houden als je de sterren laat gaan. Goed dan. Gaat-ie. Laat ze vrij. Weg ermee. Ga naar huis, kleine ster. Oh. Oh. Fantastisch! Ja, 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 ja. Waarom heb ik daar niet eerder aan gedacht? Mam, alle sterren zijn weer terug op hun plaats. Je hebt gelijk, David. Zeg, hoe zouden ze zo vlug weer op hun plaats gekomen zijn? Als je kunt dromen van geloven in wensen voor, kussen met lachen bij degene die je vindt, dan merk je 's middags, 's avonds, elk moment is een goed moment voor lachen en vriend. Kun je dus houden